Dit is een beetje een hobby, wat ik zei. Nee, het is ontstaan. Ik wil mij een motor kan bouwen, dat wie een motor met 6-span. En dat doen we broeken. Nou, dat weer wel aardig voor eens een keer een dwarfsfeest of iets dergelijks. En, maar toen hiek dat motorke, dat hiek een kleer met een 6-spantje eraan. En ik denk van jongens, maar ik wil Litzer kennen. Nou, toen had ik een Litzer gebouwd, dat is deze ukkepukje, hebben we toen gebouwd. En toen hingen we dat kleer met remkes en verlichting en alles erop en eraan. Ik denk, nou wil ik toch nog eens een keer proberen om nog Litzer. En toen is uiteindelijk Hummeltje ontstaan. Hij is 49 centimeter lang, hij is 39 centimeter hoog. En ik zit uiteindelijk met het zittingje zit ik 21 centimeter van de grond. En dan moest ik me dan nog een beetje opteren om daarop te rijden. En dat voelde net dat. Dan ben we gewoon die hard proberen. Maar let me zeggen, het is aan het proberen tak om en verder hadden we er nooit op rijden. Want toen gaan we dan uiteindelijk heel Nederland haast terug. Tot zelfs op een gegeven moment is er naar New York geweest. Naar een tentoonstelling van een grote fabriek uit Jardenveen. Hoe is het nou om op zo'n lietsmotor te rijden? Lijkt me net echt comfortabel. Nee, dat is heel moeilijk. Heel moeilijk. Ik geloof ik net dat ik het nog bij proberen maak. Ukkepukje, daar is wel op te rijden, wel er iedereen. Dat valt nog wel wat aan. Maar deze dan mag je het opteren. Nee. Ja, wij zijn toch wel benijd, hè? Ja, dat ook wel jou. Dat snap je over zelfs wel. Als je 24 jaar lief, wie wij er net bij? Nee. Nou, zullen we het misschien nog proberen maken. Maak het aardig lood voor zo'n lied, denk je? Gaan we het proberen? Had je maar voorzichtig door. Is het leuk? Wij dan toch, nog 24 hier. Het is wel op het slagen hoor, dit is dan de laatste keer hè.
zijn druk bezig met onze kerstafdeling op te bouwen. En we hebben hulp van Pieter Jelles Inzicht. Dat is een groep met studenten zeg maar, die dit in hun opleiding heeft. Heel maar de ploegje wat ondersturen? Dat proberen we, ja. Ja, nee, maar dat lukt al. Ja, gaat hartstikke goed. Moeten we even die sigaret achter je oor weghalen. Wat is er naartoe? Deze boom die kun je uit elkaar halen. Loop maar mee. We hebben altijd een eyecatcher een beetje in de winkel. Dus als mensen binnenkomen valt het meteen op natuurlijk. Een grote engel. En er komen nog in de kandelaars kaarsen straks te staan. Die komen te branden. Niet echte kaarsen dan. Op batterijen. Dus dan heb je meteen een eyecatcher als je binnenkomt. Smaakvol. Ja, proberen we wel. Is het een beetje leuk hier? Ja, het is beter dan op school zitten. Dat is altijd zo. Uiteraard. Ja. En doe je nog wat interieurtips op voor jezelf thuis? Nee, thuis doe ik nooit wat met versieren. Dames, gaan jullie verder met die boom? En niet alles voor de flauwekul gaan gebruiken? Daarachter is Klaas druk in de weer. Ja, dat is altijd zo. Ja? Hij is ook fanatiek. Ja, dat wel. Ja. Het is ook altijd wel grappig met hem. Mooi hè? Dan hangen de kerstboom. Is dat een najaarage? Nou, dat was vorig jaar al een rage. Hier zitten allemaal lampjes al in. En mensen die klein behuisd zijn, die vinden dit handig boven de tafel. En dan staat die boom hier niet in de weg. Ja, is helemaal hot. Leuk. Toch? Ja. Als je dan wel zitten om die najaarhuis en dan wat in te richten? Ja hoor. Geen probleem. Die is dus vrolijk verder. Ja hoor. Maar niet zo extreem als hier hoor. Nee, dat niet.